jullie hebben eigenlijk het magazijn hebben jullie verbouwd, geloof ik. Hè? Want voor de rest zijn er eigenlijk geen plaatsen hier om een ruilbeurs te houden. Nee, we zijn niet de allergrootste Albert Heijn hier, dus moest het maar het magazijn worden, ja. Hoe hebben jullie dat gedaan? Met z'n allen? Of hoe lang zijn jullie mee bezig geweest? Vanochtend om 2 uur zijn we begonnen. Voor die tijd hebben ze alles eruit gegooid. Ik weet niet, ik moest zelf naar school, dus ik was er niet bij. Maar volgens mij hebben ze alles, containers hebben ze allemaal weggehaald. En zijn ze wel even mee bezig geweest met pauze ophangen en zo. Volgens mij een hele ochtend wel. Jij bent hier vanuit je school snel naartoe gekomen. Nederlands elftal shirt aan. Wat ga je nou doen voor de rest? Ik ga nog even helpen met plaatjes uitdelen. Even kijken of er nog kinderen bij kan zetten. Dat er geen ongeregeldheden gebeuren, zeg maar. En verder misschien nog pauzes uitdelen als het nog kan. Hoi, heb jij die nieuwe kaart zo? Kijk, wil je nog wat drinken hebben? Welke wil je hebben? Kijk, alsjeblieft. We zijn bij de Albert Heijn op de Stadspoort vandaag, woensdag 4 maart. Het is een gekkenhuis binnen, hè? Hoe komt dat? Ja, als denk wel dat je het kan zien, de ruilmiddag, meer dan 150 kinderen. We hebben eigenlijk niet zoveel ruimte, maar we hebben toch gedacht, nou, dat gaan we doen. En een gigantisch succes. Maar u zegt al, we hebben niet zo heel veel ruimte, hoe heeft u dat opgelost? Nou, we hebben het hele magazijn leeggeruimd. Heel veel vrijwilligers van mijn eigen personeel, die vonden het hartstikke leuk. Hebben zich aangedorst in voetbalkledij, muziek erbij en wat lekkernij. En geweldig eigenlijk. Nu loopt deze actie al enige tijd. Wat zijn nou de voordelen voor deze Albert Heijn op de Stadspoort? Welke voordelen merkt u? Nou, er zijn eigenlijk alleen maar voordelen. Natuurlijk, deze Albert Heijn is met name de buurtfunctie. Het is, mensen praten erover, mensen komen onderling voetbalplaatjes ruilen. Ook van tevoren hebben ze dat natuurlijk veel gedaan. En het is heel leuk om, dat is een van de middelen natuurlijk, om ook hartstikke leuk met een klant in contact te komen. Kortom, geweldig. Deze actie gaat nog tot 8 maart door, heb ik begrepen. Ja. Dat klopt, hè? Ja, de actie loopt nog deze week. Op is op. Nou, als het hieruit zit, dan hebben wij helemaal prima tot en met zaterdag nog de laatste voetbalplaatjes. Dus bij deze. En dat gaat helemaal goed komen.